is de Hoe onderneem ik podcast met Clement Staal. Ja, en dit is weer een nieuwe aflevering van de Hoe onderneem ik podcast. En het is nummer 40. Nou, luister je nou voor de eerste keer? Ik kan het me natuurlijk niet voorstellen. Dan heb je na deze podcast in ieder geval nog een aantal andere te beluisteren. Hoe leuk is het om een mooi ondernemersverhaal te horen van iemand die ik in dit geval al jaren niet meer had gezien. Jasper Swelheim werd in 2002 na zijn studie economie een collega van mij binnen het mooie bedrijf Heineken. Maar net als ik wilde hij eigenlijk wat anders. En Jasper zei zijn baan op en begon voor zichzelf. Met een crossmediale game stapte hij naar presentator Jack van Gelder en vervolgens naar de tv-bazen en scoorde hiermee direct succes. En met dat succes van deze eerste stap bouwde hij vervolgens verder aan zijn bedrijf Content Stadium, waar inmiddels zo'n 45 man werkzaam is voor klanten als KNVB, FIFA, Roland Garros, BNP Paribas, Daphne Schippers en anderen. Hoe hij op het vliegtuig stapte en de wereld inging met zijn idee, dat vertelt Jasper in deze podcast. Hey Jasper, leuk dat we met de Hoe onderneem ik podcast hier mogen zijn. Zeker, welkom. We hadden net al even in het voorgesprek over het feit dat we elkaar veel te lang niet hadden gezien. Ja. Als oud-collega's van elkaar. Maar heel lang, hè? Tof dat ik bij je op de koffie mag komen. Ja, of 10 jaar geleden. Ja, ik ben niet ouder geworden, Clemens. En we zeiden al even dat we allebei wat grijzer zijn geworden. Ja, maar bij jou valt me dat nog heel erg mee. Ja, dank je. We hadden het net al even over wat mij de afgelopen jaren is overkomen, maar nog niet hoe het met jou gaat. Want ik ben met name benieuwd ook, even los van de privé-situatie, hoe het je zakelijk is vergaan. Ja, waar willen we beginnen? Nou, ik weet niet. Je begon net met het feit te vertellen dat je hebt... Nou, voor de luisteraar, wij kennen elkaar vanuit de periode ergens rond de eeuwwisseling. Klinkt heel lang geleden, maar het is 20 jaar geleden. waar ik als accountmanager bij Frumona werkte en jij op een gegeven moment als trade marketeer binnenkwam. Netjes. Ja, hè? Ja. En je vertelde net al dat je in de periode voordat dat je daar aan de slag ging, wel voor Heineken het een en ander al deed en onder andere in het buitenland een tijdje zat. Waar je op een gegeven moment ontdekte, hey, dat ondernemerschap, dat is best tof om te doen. Ja, dat klopt. Nou, dat idee had ik daarvoor natuurlijk al. Maar toen ik van Heineken naar het buitenland werd gestuurd met een soort van freelance of een soort vrije opdracht. Nou, dat was voor mij wel de bevestiging dat ik inderdaad heel graag wilde ondernemen. Nee, ja, ik heb economie gestudeerd in Amsterdam hier aan de UvA. En toen ben ik bij Heineken een traineeship gaan doen. Ik had altijd op de een of andere manier het idee dat ik wilde ondernemen. Dat is een soort gevoel. Ook als kind al een aantal of meerdere bedrijven is een groot woord, maar activiteiten opgezet. Mm-hmm. Had je mensen in je omgeving die aan het ondernemen waren? Nee, juist helemaal niet. Dat is het grappige. Nee, mijn vader is bankier altijd geweest bij ABN AMRO. Oké, een beetje veilige kant dus, denk ik. Ja, die heeft 40 jaar bij de bank gewerkt. Wow. Met veel plezier hoor. Maar mijn beste vriendje, zijn vader, die was ondernemer. En hij heeft, of vroeger als kind, zei hij altijd tegen mij, jij wordt net zoals je vader, dat je 40 jaar bij hetzelfde bedrijf gaat zitten en ik ga ondernemen. En toen dacht jij, no way. En op de een of andere manier is dat een soort trigger voor mij geweest, denk ik, toch ook wel om tegendeel te bewijzen misschien of zo. Anderzijds, als ik ook niet, gewoon naar mezelf kijk, is dat ook wel hetgeen wat ik altijd het leukst heb gevonden. Dus, maar het kwam wel een beetje samen, maar dat maatje van mij heeft mij eigenlijk wel een beetje getriggerd om, om niet mijn hele leven bij één en hetzelfde bedrijf te blijven. En toen ik bij Heineken zat, eigenlijk vanaf dag één had ik wel het gevoel, oké, dit is het niet voor mij. Oké, wat maakte dat het niet was? Het voelde, ik zat dan in een trade marketing, was mijn eerste baan na de traineeship. En het voelde alsof ik al het soort dingen aan het doen was, maar met 4 hele grote muren om mezelf heen. Dus ik kon daar binnen die 4 muren kon ik wel wat dingen doen. Maar ik wilde juist... Buiten die muren. En dat toch kon niet. We hadden het er net over dat het wel de periode was waarin heel veel mogelijk was binnen die groep. Ja, maar kijk, je bent gewoon een radartje in het geheel. Ik ben gewoon onderdeel van een heel groot bedrijf. En je kon wel leuke dingen doen. Ik heb natuurlijk een hartstikke leuke baan gehad. Heel veel geleerd, heel veel leuke collega's ook gehad toen. Maar je bent altijd wel binnen kaders aan het bewegen. Hè? Binnen kaders aan het werk.
En ik weet, ik had altijd het gevoel van nee, ik wilde dit. Ik wilde die muur moeten weg en ik wil... Nou, en uiteindelijk, hè, na die periode ook in Istanbul, toen ik voor Heineken of voor Frubona daar zat, toen wel echt gemerkt heb van oké, wacht even, dit is wel echt wat ik wil. Want ik had daar een soort vrije opdracht. Nou, ik vertel dat je dat, ik zal niet in detail treden nu, maar... was hartstikke leuke ervaring. Maar toen had ik wel echt voor mezelf de bevestiging, oké, dit is wat ik wil. Ik wil niet binnen bepaalde kaders moeten werken. Ik wil mijn eigen kaders bepalen. Mm-hmm. En eigenlijk moet gewoon, ik weet niet, ik zei toen altijd een soort van weiland waar ik in wil lopen en waarin ik aan het werk wil gaan en dus wil ondernemen. Maar je zegt Istanbul, daar had je dat gevoel al. Misschien daarvoor inderdaad al. Maar vervolgens heb je nog wel een aantal jaren voor Heineken Frumona gewerkt. Ja. En uiteindelijk ben ik daar ook heel blij om. Mm-hmm. Hoe oud was ik toen? Ik was 24. Ja, ik kom net uit studiebanken. En ik had toen nog niet echt voor mezelf het idee van ik heb de bagage om echt te gaan ondernemen. Dus ik had wel die ambitie en de wens eigenlijk vanaf minuut één. Ik riep toen elke dag toen ik thuis kwam, riep ik iets tegen mijn vriendin. Maar dat zou ik me hier nu niet zeggen. Nou, dat zou ik wel. Mag. Ik kan het eruit knippen. Wat riep je tegen je vriendin? Nou, elke dag kwam ik thuis en elke dag riep ik weer een dag verloren. Echt? Elke dag. Okay. Weer een dag verloren. En mijn eerste opdracht zelfs al bij Heineken toen was in Etten-Leur. Ja. Bij de drankhandel van Heineken? De drankhandel, ja. Met Jack, god weet die, Jack Abendanon. Ja. En met mijn echte begeleider toen, Marinus van Dorst, Den Bosch. Ja, ja. Wat hartstikke leuk was, moest ik elke dag 3 maanden lang naar Etten-Leur vanuit Amsterdam. 2 uur heen. We worden ondertussen aangestaan trouwens door de glazenwasser. Die wil eigenlijk hier de ramen doen. Oei. Zullen we dat ondertussen maar toestaan dan? Is goed. Ja hoor. Heel goed. Maar Etten-Leur, Jack? Nou ja, zat ik elke dag 2 uur heen. Hoi. Ja. 2 uur heen, 2 uur terug in de auto. En toen dacht ik van, oké, wacht even. Dat wordt het niet. Nou, ik vond die 2 uur in de auto juist wel prettig eigenlijk. Het zat ik alleen maar, wat dat betreft wel creatief, maar zat ik alleen maar ideeën te bedenken. Ja, want het was de tijd voor podcast, denk ik. Althans, was er niet. Dus nee, was er niet. Gewoon radio. Radio luisteren. En ik had een papiertje bij, mijn kladblokje, waar ik ideeën altijd opschreef. Okay. Dus ik had in die 3 maanden heb ik ongeveer, weet ik veel, 10, 12 business ideeën gehad. Toen niks mee gedaan. Ja. Maar goed, toen uiteindelijk traineeship afgemaakt, bij Heineken of bij Frumona gaan werken. Eerst nog in Istanbul dus gezeten en daarna nog de eerste baan. En toen, op een gegeven moment, toen vroeg Jeroen Korver en Philip de Ridder, die vroegen toen nog of ik naar... Directeur Heineken. Ja, of ik naar Dubai wilde gaan voor Heineken of voor Frumona, want daar zou een distributeur... worden gestart en of ik dat dan wilde coördineren vanuit Klinkt Vermona. Ook heel vervelend, Dubai. Ja, maar toen dacht ik van, toen was ik 7, 28 en toen dacht ik, oké, als ik dit nu doe, dan ga ik niet meer ondernemen. Ja. Want dan ben ik daar en dan ben ik 3 jaar verder, kom ik terug en dan moet je een kind hebben en zo, dacht ik toen. Overigens is dat toen ook gebeurd. En toen dacht ik, ik wil nu gaan ondernemen. Dus toen heb ik gezegd, nee, sorry, ik ga niet naar Dubai, maar als je tegen Philip de Ridder nee zegt... Ja, dit knip je er wel uit, toch? Dan was het ook echt nee. Dan was het ook verder voor daarna je carrière. Binnen Heineken was dan ook een soort van afgelopen. Oftewel, ik heb toen gezegd nee, ik ga niet naar Dubai. En sterker nog, ik neem ontslag. Dus toen heb ik ontslag genomen. En toen heb ik zonder idee, ook geen plan. Maar wel met 12 business ideeën. Juist, ik had 12 business ideeën. En mijn vader ging toen, een bankier, die werd toen redelijk gek, denk ik. Maar die heeft nog... aardig goed gehouden. Maar ja, ik ging eigenlijk zonder echt online plan ben ik toen weggegaan. Ja. En dan praten we ergens 2008, 2007? Ja, 2007, ja. 2007, 2008, denk ik. Nee, 2007. En toen heb ik mijn papiertje van de auto naar Etten-Leur erbij gepakt. En toen gezegd, oké, wat vind ik het leukst? Mm-hmm. Gewoon op gevoel. En toen dacht ik, ja, sport. Ik heb vroeger bij Utrecht voetbal. Ja, ja. Als jeugdspeler. Ja, een tweede ook nog. Oké. Er staat hier een foto links van mezelf met paarden staan. Ik mag vandaag even over mezelf praten. Ja, nee, heel goed, heel goed. en toen dacht ik, oké, wat vind ik het leukst? Ik dacht voetbal, sport. En ik had één plan met sport. Dat had ik met een vriendje van me. Ik weet niet eens of die op het papiertje stond eigenlijk. Of die van ons samen kwam. Nou ja, dat is wel goed. Als hij het hoort, zegt hij zeker van ons samen. Dat zal het ook wel zijn dan. En toen ben ik dat plan verder gaan uitdenken. Dat vriendje haakte af. Want die werd ziek, kreeg vijver. Toen ben ik er zelf mee doorgegaan. En dat was een soort concept voor een soort een cross-mediale game. Dus een multiplayer voetbalquiz
online platform met een tv-programma en weet ik van allemaal wat erbij. En dat was het idee. Daar, ja. heb ik, daar ben ik toen vervolgens gaan uitwerken. Pas nadat ik ontslag had genomen, een plan voor gemaakt, geld opgehaald en ben ik gaan doen. En dan praten we over 15, 16 jaar geleden. Ja. In een periode waarin internet nog niet zo ontwikkeld was zoals het nu is. Want ik kan me nog herinneren dat je dat toen zei van ik ga dat doen. Ja. En dat mensen om je heen echt dachten van geen idee waar het over hebt. Niemand begreep het. Nee, echt niemand begreep het. Nee. Wat maakte dat jij met dit idee dan kwam? Want je had nog 11 ideeën, zeg maar. Ja, nou ja, wat ik zeg. Het is echt, voor het idee dat het dichtbij me lag. Het was ook omdat ik dat met een vriendje deed, daar geloof ik ook wel in. Maar vooral omdat het sport was. Omdat ik het leuk vond. Het leek mezelf ook echt leuk om dat te doen en te spelen. En daar ben ik toen voor gegaan. Maar inderdaad, mijn omgeving, iedereen verklaarde me voor gek, want ik had een hartstikke goede baan bij Heineken. Ja. En, dat voor gek verklaren, dat herken ik wel van mensen uit mijn omgeving inderdaad. Dus op het moment dat je daar afscheid neemt, dan verklaren ze je voor gek. Ja, letterlijk. Ja. Ja. Ja, dus daar heb ik toen helemaal geen moeite mee gehad. Maar mensen zeggen natuurlijk ook niet alles in je gezicht. Dus er zal achter de schermen zal er genoeg nog gezegd zijn. Ja. Maar prima, ik ben er toen voor gegaan. Ik heb toen, maar eigenlijk van scratch aan in een branche. Internet, inderdaad, cross-mediaal concept. Dat was er toen bijna nog helemaal niet. Dus niemand kende ik. Internet was er natuurlijk wel, maar... toen ben ik daarmee aan de gang gegaan. En dat heeft toch ook wel de nodige tijd nog nodig gehad om het echt goed op papier te krijgen. Om het goed te kunnen pitchen, eigenlijk. Oké, pitchen voor wie? Of voor investeerders. Oké. Okay. Dus ik had toch geld nodig. Want het is gewoon een game online geworden. Het heette toen Play Like a Champion. Heb ik Jack van Gelder benaderd, toen geld opgehaald. En toen deed ik die game samen toen met Elements Interactive uit Almere. En met Media Monks, toen nog heel klein. Die deden de frontend. Elements deden de backend van die game. Ook één les die ik heb geleerd. Nooit met twee partijen aan zo'n game gaan werken. Want die gaan alleen maar naar elkaar wijzen. Ja. Maar in ieder geval zijn we gaan bouwen. En eerst had ik geld opgehaald bij een investeerder. Toen zijn we gaan bouwen. En toen, terwijl we aan het bouwen waren, en met Jack van Gelder als het gezicht van die cross-mediale game. Toen dacht ik op een gegeven moment ook van, we moeten het toch ook wel gaan vermarkten. Nou, ik had het idee nog voor een tv-programma. En toen ben ik naar de TROS gegaan via Jack. En heb ik gewoon het programma gepitcht voor het EK 2008. Ja. En binnen één meeting heb ik dat programma toen verkocht. Echt? Binnen één meeting. En... ze moesten iets met voetbal, ze moesten iets met EK, ze moesten iets met Jack. Ze wilden iets online ook, waar ze e-mailadres mee konden verzamelen. En toen kwam ik in één keer binnen, met dit verhaal. Gewoon op het juiste moment. Dat is timing, dat lukt je daarna, is me daarna ook nooit meer. Lukt me ook nooit meer. Vooral niet als één pitter. Ja. Maar dat is toen gelukt. En toen had ik in één keer het tv-programma verkocht. Nou ja, toen moest het nog gemaakt worden. Dat is deel 2. Dat is deel 2. En toen had ik dus al die game, die waren we aan het bouwen. En toen het tv-programma verkocht. En toen moest ik het, moest ik het gaan produceren. Nou ja, en toen... Maar dit klinkt nog wel als even, wat is het? Lucht onder de vleugels en gelijke succes en gelijke dikke wagen voor de deur. Ja, dat was het in het begin. Het wordt nog mooier, want ik dacht inderdaad al, ik rekende mezelf echt al rijk in die periode. Bijna. Maar goed, eerst dat tv-programma. Dus toen ben ik naar Endemol en naar iWorks gestapt. Overigens, dat zit hier in het pand hiernaast, zaten ze toen. Bovenin. Ja. Toen ben ik op audiëntie gaan daar bij Reinhard Oerlemans. En bij zijn team. Ik kom even niet op de naam van de man waar nu ook nog vaak mee werkt. Maar in ieder geval, toen heb ik het format daar gepitcht. Of niet format gepitcht, sorry. Het was al verkocht, dus ik vroeg van, willen jullie produceren? En wat worden de voorwaarden? Hetzelfde heb ik bij Endemol gedaan. En toen uiteindelijk voor Endemol gekozen. En toen is het programma, hebben zij het programma gemaakt. En ik ben er betrokken bij geweest. Ik zat dus als onderdeel van het productieteam, zeg maar. Vanuit het programma werd elke dag verwezen naar die game. Het programma werd toen in aanloop naar het EK 2008, was 3 weken lang elke dag op tv om 19:30 en om 22:30 s'avonds herhaling. En toen, het programma heeft gedraaid en uiteindelijk hebben toen, ik geloof 300.000-400.000 man ook in die game meegedaan. Wauw. Dat was echt een succes. Ja. En ik weet nog heel goed, Paul Reumer was toen directeur Endemol Nederland. En die zou mij bellen op het moment dat het succesvol was en dat we naar het buitenland zouden. Dat was het idee natuurlijk. En die zei van, het is goed en de conversies zijn goed en het programma wordt goed bekeken, cijfers zijn goed. Dus laten we het nu overgrenzen. Ja. Dus toen was de operationeel verantwoordelijke van Endemol was toen... Wat erg. Ik zit net zijn naam. Die deur gaat open, ik ben het vergeten. Kom ik zo op.
En die is toen gaan pitchen in het buitenland. Op een gegeven moment belde hij me. Ik zat met mijn beste vriendje, was ik hetzelfde vriendje overigens, die vertelde dat ik nooit ondernemer zou worden. Ja. Toen waren we op reis met z'n twee in Polen, waar we... gingen we op... backpacken of zo? Nee, we gingen naar het concentratiekamp. Dat klinkt heel gezellig. Was het wel, maar het was wel... In ieder geval waren we met z'n tweeën toen trip aan het maken, naar onder andere naar Auschwitz. Klinkt echt heel gezellig. Toen belde Sjoerd Demaret, belde toen van Jasper, ESPN heeft interesse. En de partij, de zender van China, of de sportzender van China heeft verregaand interesse. Wauw. Nou, toen zat ik daar en toen dacht ik, jezus, is het zo makkelijk? Ja. Ondernemen? Ik dacht, nou ja. Dus dat, ik bedoel, dan ben je gewoon klaar. Of klaar, maar als ESPN het koopt wereldwijd en een partij in China. Ik dacht, nou, weet je, dit... Gewoon, ja, in extase. Dit klinkt heel makkelijk. Maar zo klonk het toen ook. Een happy end uiteindelijk nee, dan? Nee. Ik wil zeggen, want zo gaat het vaak natuurlijk. Dat je uiteindelijk denkt van, oh, het zit allemaal mee. Ja, nou ja, dat programma was toen heel succesvol, hè, in Nederland. Dat was allemaal, was een mooie, maar dat was het begin, ja. Weet je. Ja, maar die dikke auto heb je er toen niet van kunnen toen kopen? Toen niet, nee, zeker niet. Okay. Nee hoor, nee. Dus, maar ESPN het interesse en China, en dat was allemaal, dat klonk allemaal geweldig. Maar ja. Toen begon het verhaal toch een iets mindere wending te krijgen. Want Endemol Nederland en eigenlijk alle partijen met wie ik deze deal had gesloten, alle personen, sorry, moet ik zeggen, die of verlieten Endemol. Oké. Okay. Ja, dus ze dus gingen gewoon iets anders doen? Nee, de Schouwenaar ging met pensioen. Dat was toen de CEO. Oké. Okay. Reumer zou hem gaan opvolgen. Maar die ging toen 3-4 maanden met sabbatical eerst. Nou, die viel toen weg. En Sjoerd Demaret, mijn contactpersoon, die ging naar Lotto. Dus die was ook weg. Dus mijn hele interne... Ja, je netwerk. Mijn netwerk daar binnen viel weg. Ja. Plus, de holding van Endemol ging van Hilversum naar Londen. En wat een contract. Ja. Uiteraard. Ja. Maar achteraf heb ik daar wel erg veel van geleerd. We hadden een contract waarbij IP 50-50 hadden verdeeld. En het ging naar Londen. En er kwam een nieuw team in Londen erop. Ik ben toen, ik denk, 10-11 keer naar Londen op en neer gaan om dit weer, om onze deal boven op de stapel te krijgen. Onze samenwerking. Ja. Maar ze hebben waarschijnlijk, ik weet het niet zeker, maar gewoon alle IP, eigen, volledige eigen IP-producten gewoon eerst of prioriteit gegeven. Mm. En die van mij kwam gewoon ergens op een stapel. En is gewoon nooit meer vanaf gekomen. Dus het hele tv-luik, die viel toen echt weg. Ja. En toen ben ik eigenlijk zelf, heb ik ook gezegd van oké, tv is ook echt niet mijn ding. Ik heb daar ook echt geen verstand van. Het is gewoon een lucky shot dat ik één keer een format heb verkocht. En wat kan ik daar wel zien? Wat het online ding. Dat was een prachtig platform met 300.000 man. En die game was echt heel goed. Playlikeachampion.nl. Misschien mensen die in die 2008... Het is echt heel veel gespeeld toen. Het was echt super populair. Het was een geweldige game waarbij je aan tafel kwam met Jack van Gelder. Met 3 rondes, knock-out, met 4 man. Dus elke ronde viel er iemand af. En als je dan won, dan steeg je in ranking. En die ranking was weer gebaseerd op de ELO-ranking van schaatsen. Dus hoe beter je tegenstanders. Als je won, hoe meer ELO-punten je won. Nou ja, dan hadden we een hele divisiestructuur. Je begon met divisie 6 naar 1 en... Nou ja, dat was echt helemaal top. Plus, later hadden we een geldcomponent. Dus je kon geld quizzen. Dat was iets minder succesvol overigens. Maar dus die game zelf was echt steengoed. En die ben ik toen zelf, los van de tv, dus de tv heb ik losgelaten, ben ik zelf internationaal gaan verkopen. Dus ik ben toen naar Duitsland, ProSiebenSat.1. Ik ben in België met voetbalmagazine. Ik ben, daar hebben we mee gedaan. Ik heb in Frankrijk met L'Equipe, de sportkrant, hebben het gedaan. Hebben de game Sportquiz.fr heeft toen nog een hele tijd gedraaid. Spanje met Marca. Heeft die God, hoe heet die game ook weer? Nou ja, heeft hij ook nog echt een tijd gedraaid. En Engeland. Ik heb slechte ervaring met Engeland. Heeft hij met Chelsea gedraaid. Maar we zouden ook met Sky gaan draaien. En dat is uiteindelijk nooit rondgekomen. Maar in ieder geval, die game heeft toen echt een aantal jaren gedraaid met deze sportkant internationaal. En daar hebben we toen gewoon prima boterham mee kunnen verdienen. Maar en ondertussen, en dat is eigenlijk, zijn we ook toch andere games gaan ontwikkelen. Dus eigenlijk zijn we een soort game development club geworden op dat moment. Hey, je stapt er nu vrij makkelijk even overheen. Maar je begint dit avontuur met Jack. Dan rijst bij mij de vraag, oké, die heb je ergens in je telefoon staan. Of hoe benader je die? Ja. Maar je noemt ook net ook allerlei... externe of buitenlandse partijen. Ja. Hoe ga jij dan te werk? Ik bedoel, heb je een netwerk? Kan je daar via de achterdeur binnenkomen? Bel je gewoon aan de voordeur aan? Ja. Hoe doe je dat? Ja. Nou ja, Jack kende ik. Ik heb voetbalde bij AFC in Amsterdam. En mijn vader kende Jack. Dat is toch Makkelijk. Dus die was een hele makkelijke.
Ik heb hem overigens nog wel echt moeten overtuigen natuurlijk. Hè. Dus zo makkelijk was het niet. Maar goed, hij doet nu natuurlijk ook iets met knikken en zo. Ja. Nee, maar het introgesprek was toen echt was goed. En hij geloofde erin, vond het hartstikke leuk. En we hebben een mooie samenwerking gestart. En die heeft ons toen ook in het begin echt, nou ja, ook hè, onder andere met tv-programma's super waardevol geweest. Want zonder Jack was het natuurlijk nooit gelukt. Dus echt het gezicht van het gezicht van en daarmee creëer je meteen ook wel geloofwaardigheid. Ja, absoluut. Dus nee, dat is in Nederland heel belangrijk geweest, maar internationaal Jack aan zich niet. Wel het feit dat je natuurlijk een tv-programma hebt gehad, dat die game in Nederland draait. Ja. Daarmee kan je internationaal wel aankloppen. Maar ja, dat was gewoon uiteindelijk gewoon, weet ik veel. Gewoon, ja, had je toen LinkedIn? Ik weet het niet eens. Ik denk dat het nog de periode Hives was. Hives? Nee, maar dat is gewoon destijds gewoon denk ik op internet gaan zoeken en gewoon gaan bellen. Ja. En proberen te regelen langs te gaan. Ja. En heel veel het vliegtuig pakken. Ja. En dan toch, blijkbaar vonden ze me wel aardig. En dan toch in staat zijn om een deal te sluiten. Ja. Ja. En ik denk het feit dat je in Nederland dat voor elkaar hebt gekregen, dat geeft je credits. Ja, nee, ik denk niet als ik daar niet een afproduct had getoond. Ja. En dan was dat toen niet gelukt. Nee. Nee, klopt. En je zegt, dat is een belangrijk moment geweest. Dat spel is belangrijk geweest. Ja. En hoe ben jij verder gaan ontwikkelen? Of is je bedrijf niet alleen op dit moment? Nee, we zijn al. Het heeft zich wel. Het is heel anders dan toen ik destijds begonnen ben. Want het begon met één game. Het idee was echt rondom één game. Mm-hmm. Uiteindelijk is dat geëvolueerd naar een gamesbedrijfje. Nou, dat bedrijf doen we nog steeds. Mm-hmm. Dat krijgt binnenkort overigens weer een nieuwe naam. Valt nu nog onder social sport. Maar ja, wij bouwen nog steeds games. Dus als je nu bijvoorbeeld naar ad.nl of nu.nl, mm-hmm. Eurosport of internationaal naar heel veel bookmakers ook gaat. Al hun fantasy sports manager games rondom de tour. Dus een teampje samenstellen en dat team haalt punten. Jouw digitale team haalt punten op basis van hun resultaten in de echte tour. Maar dat doen we voor een Formule 1, dat doen we voor voetbal natuurlijk, voor de... En ik zag een heleboel namen bij jou op de site. FIFA, KNVB, Roland Garros, BNP Paribas. Ja, ook, daar kom ik zo. Daphne Schippers zag ik ergens gelinkt. Oh ja, nee, daar kom ik zo. Nee, dus, okay. Maar het game stuk, dat doen we nog steeds. We bouwen eigenlijk white label games. Manager, prediction, allemaal voor fun. Bouwen voor de grote mediapartijen in Benelux. Maar we zijn nu ook heel erg aan het uitbreiden ook daarbuiten. Dus dat loopt. Eigenlijk dat is het bedrijf van dat... Vanaf toch redelijk het begin zo is geweest. Dus dat doen we nog steeds. Zijn we denk ik wel... het is een niche-markt natuurlijk, maar daar zijn we gewoon wel marktleider in de Benelux. Daarnaast, een van onze klanten op dat moment was KNVB. En in 2011, daar maakten we dus games voor, sorry. En in 2011 is toen de hoofdredacteur van de KNVB, mijn contactpersoon daar, die was in de avontuur als soort van Tesje voetbalsite begonnen, voetbalflitsen. En dat werd toen, hij wilde een beetje experimenteren met content. Dat kon niet bij de KNVB, dat is natuurlijk al vrij rigide. Dus hij wilde dat wat testen in de avonduren. In één keer werd dat wel iets te groot. Dat was het begin van social media. En toen zei hij, ik kende hem goed, ik ging met hem goed met hem om. Toen zei hij, Jasper, is dat niks voor jullie? En toen dacht ik, dat is wel interessant. Want dan hebben we een platform om ook eens een keer wat eigen games te testen. Vanuit die hoedanigheid ben ik daar ook echt ingestapt. Dus toen hebben we daar een belang in genomen. Later hebben we het helemaal overgenomen. Maar het werd in één keer zo groot, die site, dat Dennis Schouten was dat. Dus hij is bij de KNVB, zei van shit, ik wil dat eigenlijk wel blijven doen. Kan ik niet bij jullie dat platform gaan doen? Ja. Nou, die heeft toen de overstap gemaakt. Toen hebben we eigenlijk een tweede tak opgezet. En dat was voetbalflitsen. Nogmaals, initieel vanuit de gedachte, we gaan vandaar games testen en lanceren. Maar uiteindelijk is het een separate tak geworden. Ja. En... dat doen we ook nog steeds. Dus, en dat doen we nu in Nederland en België. En daar verdienen we gewoon met een aardig teampje verdienen we gewoon een goede boterham mee. De gokmarkt gaat open dit jaar. Dus er komen de sports betting companies komen deze kant op. Dus we gaan een advertentieruimte gaan we daar wel op groeien aankomende jaren, schat ik in. Ja, je gaat daar puur op advertentieruimte hopelijk wat verdienen? Of heb je zelf ambitie om daar iets mee te gaan doen? Nee, absoluut niet. Okay. Nee. Gewoon puur als mediapartij, als advertentiepartij. Ja. Dus we stellen onze ruimte gewoon ter beschikking aan, aan de Toto's, aan de Holland Casino's van deze wereld. Dat doen we nu ook al, maar straks zal het nog wat intensiever zijn. Ja. Dus dat is eigenlijk de tweede tak. Zo is dat eigenlijk ontstaan vanaf 2011. Dat doen we ook nog steeds. En
onze derde tak. En dat is tevens onze grootste tak. En dat is eigenlijk ons derde bedrijf inmiddels. Dat is Content Stadium. Ja. En dat is ontstaan vanuit een behoefte weer bij Voetbalflits. Dus we hadden bij Voetbalflitsen, we deden verslaggeving, nieuws maken van rondom sport, voetbalwedstrijden. Ja. Ik denk zo rond 2015, 2016 wilden we dat veel meer tijdens live wedstrijden gaan doen. Mm-hmm. Dus op Twitter, op Facebook, content maken rondom die wedstrijden om onze volgers op de hoogte te stellen. Ja, van Tijdens de wedstrijden. Live. Ja. Maar dat wilden we. De verslaggeving wilden we ondersteunen door plaatjes, fotootjes, videootjes in onze eigen huisstijl. Maar ja, ga dat maar eens doen. Tijdens live wedstrijd heel snel heel veel content maken. Met Photoshop of After Effects is niet te doen. Best lastig. Zeker op het moment dat meerdere wedstrijden of wat dan ook plaatsvinden. Exact. Op dat moment. Ja, dus precies. Nou, dat. En zeker ook met een team van journalisten die niet allemaal heel veel verstand hebben van Photoshop of After Effects. Heb je dat wel voor elkaar gekregen dan? Nou, toen hebben we dus voor onszelf met ons technische team dat die games ook maken. Hebben we een demootje gebouwd. Een soort tooltje gebouwd waarmee onze journalisten heel makkelijk zelf branded visuals konden maken. Dus een plaatje. Dat klinkt als een soort app of zo? Het was zo'n desktop tooltje. Dus dan we hadden gewoon een tooltje gemaakt waarbij een live een foto van die wedstrijd kon voorzien van een uitslag of een tekst. En in onze huisstijl altijd. En dat maakten we daar heel simpel. En dat gooiden we dan richting social. Ja. En dat hadden we voor onszelf gebouwd. En toen op een gegeven moment, ik weet nog goed, we raakten in gesprek in Antwerpen. Met een jongen die voor ons ook op onze Belgische site content maakte. Mm-hmm. Dus een journalist die voor ons in België werkte. En die werkte dus net met die tool en die zei, ik weet nog heel goed, ik zat op de kaai daar in Antwerpen. Zei Jasper, amai, ik zou dat ook voor mijn club Antwerpen willen gebruiken. Hè? Sorry voor alle Belgische volgers, maar mijn Vlaams accent is waardeloos. Ja. Want hij werkte ook freelance voor FC Antwerpen. Zei ik zou dat ook voor Antwerpen willen gebruiken. Ja? En toen dacht ik in één keer, wacht eens even. En toen hebben we eigenlijk besloten om, dat is niet waar. Toen hebben we gedacht, oké, interessant, mogelijkheid voor een aparte tak. Ja. Maar ik wil even zeker weten dat het ook echt iets is voor sportorganisaties. Ja, ja. Toen heb ik mijn vriendje van Sanema, Bram van der Leij, gebeld. Die zat inmiddels bij de Atletiek Unie. Ja. Die hadden het EK Atletiek hier in het Olympisch Stadion. In Amsterdam. In Amsterdam. Ja. Ik zeg hier, want het zit hier op 200 meter van kantoor waar we nu zitten. En toen heb ik gezegd van, joh, is dit niet iets wat jullie zouden willen testen tijdens het EK? Dan kunnen jullie live tijdens het EK atletiek in eigen land, wat toch een ding is binnen de atletiekwereld destijds, kunnen jullie heel makkelijk veel content maken in je eigen huisstijl. Nou, zei Bram, dat wil ik wel testen. Ja, tof. Dus toen hebben we dat gemaakt voor hun. Diezelfde tool, eerst nog voor ons, die we ook voor onszelf testen, hebben templates in hun huisstijl gemaakt. En toen zijn zij van de Atletiek Unie in het Olympisch Stadion die content gaan maken. En ik weet nog goed, ik kwam daar binnen. En Daphne Schippers had net 100 meter gelopen of gewonnen. En Tjerandi Martina ook. Die had toen nog die 200 meter die toen is afgekeurd. Of iets. Nou, ik volg het niet. De naam ken ik. Ja, maakt niet uit. Maar, en toen kwam ik dat hok binnen waar zij content zaten te maken. En toen vroeg ik aan Jonne van Veghel. Sommige namen schieten me dan wel te doen. Ja. Toen vroeg ik, en werkt het een beetje voor jullie de tool? Zei die Jasper, hiernaast zit ze van het EK Atletiek zelf met 30 man. Ja. Wij zitten met z'n tweeën. Ja. Wij maken met z'n tweeën meer content dan dat team van 30 man. Lachen, man. Ja, en toen dacht ik, oké, dit is top. Dit werkt. Dit werkt. Ja. Nou, dat was de bevestiging. Toen zijn we het gaan bouwen. Als content stadium, zoals het nu is. Als een aparte omgeving. Zo is het begonnen. En inmiddels zijn we 200 sportklanten verder. Wauw. We zitten over de hele wereld eigenlijk al. Verkoop je dat dan? Is het onder licentie? Of hoe? Ja, licentie. Ja. Okay. Dus je hebt elke maand gewoon een onderstroom van inkomsten, zeg maar. Ja, dus we hebben 200 klanten. We hebben inmiddels hier een team van... het hele bedrijf is inmiddels gegroeid naar 45 man. Maar ik denk dat op Content Stadium zitten 33 man. Vast. En wat freelancers nog ook eromheen. En vanuit hier, vanuit Amsterdam, iedereen werkt nu van het huis, wordt alles, wordt platform gebouwd. Maar ook de zogenoemde template, zoals we het noemen, voor klanten. En gedesigned. Okay.
Zodra het gedesigned en gebouwd is en we hebben het in het platform beschikbaar gemaakt, kunnen de social media teams van onze klanten, en dat zijn voetbalteams, het zijn leagues, het zijn bonden, heel veel mediapartijen ook, sportsbettingbedrijven, die kunnen zonder gebruik van Photoshop, zonder After Effects, heel makkelijk plaatjes, videootjes, animaties maken in hun huisstijl. Mm-hmm. Met integratie soms van sportsdata met één druk op de knop. Nou, noem het maar op. Dus als je bijvoorbeeld kijkt op wedstrijddagen op de Twitter, Facebook van Utrecht, PSV, Nederlands elftal, dan zie je allemaal opstellingsplaatjes, animaties of nou, noem maar op. Mm-hmm. En die worden dus niet met Photoshop gemaakt, maar met content shading. Wat ik moet, sowieso klinkt het enorm gaaf. Ik zit dan te denken, goed, je hebt dan 33 daarop zitten of 45 man in totaal. Mm-hmm. Maar je bouwt het. Je bouwt de templates en dergelijke. Dan vervolgens wordt het in licentie wordt het afgegeven aan de betreffende partij. Ja. Waar voel je dan de rest van de tijd mee? En waar heb je dan al die jongens voor nodig? En dames? Goede vraag. Ons bedrijf is opgebouwd uit, laat ik aan de voorkant beginnen, aan een sales team. Dat zijn merendeel mensen, jongens, die vanuit de content komen. Dus ze zijn niet echt de ervaren sales-tijgers, maar gewoon vaak echt ook mensen die met social media voor sportorganisaties of sportmediabedrijven bezig zijn geweest. Ze verkopen echt vanuit de inhoud. Nou, die zitten verdeeld over een aantal kantoren. Dus we hebben hier In Nederland. Een kantoor in Parijs, zag ik, en in België? Ja, dus we hebben België, dat is een beetje zo grappig zo ontstaan, maar de Belgische markt is moeilijk te bewerken voor Nederlanders, dus daar moet je wel echt Belgen voor hebben. Ja, we denken dezelfde taal, maar het is echt wel een ander land. Ja, absoluut. Ja, het is voor Nederlanders en België niet heel maar het wordt wel iets makkelijker, denk ik, maar vooral, nog steeds hoor, maar als je daar echt voet aan de grond wil krijgen, moet je wel echt met een Belgisch team werken. Ja. Dus in België inderdaad zit een, inmiddels zitten daar zes, zeven man. Doordat we op afstand werken en daar zitten echt hele goede mensen op bepaalde onderdelen. We hebben daar ook wat andere functies kunnen invullen. Maar inderdaad, in Berlijn hebben we een teampje zitten. In Parijs hebben we een team zitten. In Miami hebben we één persoon zitten, nog. En we hebben inmiddels in Japan een dedicated agentschap. In Australië en Nieuw-Zeeland hebben we ook een persoon zitten. UK hebben een agent. Dat is het eigenlijk. En vanuit die plekken, het zijn man of acht dus bij elkaar, negen, die echt heel, bewerken we de markt. Ja. En zoeken we nieuwe klanten, onderhouden we de klantrelaties. Dus dat is het salesluik. Dan hebben we een customer success team. Dus op het moment dat een klant wordt aangesloten en binnengehaald, dan neemt het customer success team het over. En die doet de volledige onboarding van een klant. Dus die begeleidt dat en die plant dat. En dan moet je denken aan het designen van een template. Want we zijn niet een volledig SaaS-platform. Maar we zijn eigenlijk een soort combinatie tussen een agency en een SaaS. Dus we maken voor al onze klanten custom designs. We bouwen custom templates. Uiteraard is het platform wel generiek. Dus heel veel functionaliteiten die klanten gebruiken, die zitten gewoon standaard in het platform. En dat platform ontwikkelen we door. Dus, maar dat customer success team, dat zorgt voor de onboarding. En als een klant eenmaal geonboard is en getraind is, en dus klaar is om content te gaan maken, gedurende hun hele levenscyclus blijven zij het eerste aanspreekpunt. Dus krijgen een vaste aanspreekpunt. Dus dat is het customer success team. Dan hebben we natuurlijk een design team en een development team. Nou, dat zit in principe hier in Amsterdam. Aangevuld met met een aantal mensen vanuit India ook nog. Ja. Die zijn ook hier, met aangevuld ook vanuit een aantal freelance designers voor pieken. Ook over de, of een, ja, niet allemaal Nederland per se. Ja, ja. Je bent niet locatie gebonden vandaag de dag. Niet meer, nee. Dat waren we al niet, grappig genoeg, voor corona ook al. Dus dat is het design development team. Nou, daar hangt natuurlijk een planningsteam ook omheen, die de boel plant en inplant en begeleidt. We hebben een platform development team, dus die niet de templates en de designs, maar echt doorontwikkelen aan het platform zelf. Ja. Ik denk dat voor content shading wel op hoofdlijnen de. Oh ja, sorry. En we hebben een, is niet onbelangrijk, we hebben een agency, content shading agency. Dat is een klein groepje van social media experts, echt social media managers die onze klanten helpen met tips en tricks voor social media, tips en tricks voor het gebruik van hun templates. Tips en tricks wordt gebruikt van het platform. Oftewel om te zorgen dat ze het platform zo optimaal mogelijk gebruiken. En wij ook meer dan alleen de templates en designs ook echt waarde toevoegen voor hun social media
Okay, je gaat echt voor die langdurige relatie. Absoluut, ja. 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 Maar we werken inderdaad wel met jaarlicenties, ja, in principe. En soms doen we ook evenementen, gebonden pakketten, zoals met FIFA, we doen het WK. Mm-hmm. Die maken dan 2 maanden gebruik, ja, van het doel. Hey, dan heb je heel veel personeel. Mm-hmm. En dan rijst bij mij de vraag, zou je het ook liever in je eentje doen? Of word je wel gelukkig van het personeel? Ik zou het zeker niet liever in mijn eentje willen doen. Nee. Maar ik heb mezelf wel moeten herontdekken ook als persoon, als ondernemer. Want je begint natuurlijk en doe je bijna alles zelf. Ja, ja. En op dit moment doe ik eigenlijk helemaal niks meer zelf. Ja. Nou ja. Ja, je groeit van zeg maar de uitvoerder naar manager naar, nou, je bent ook ondernemer, ja, ondertussen. Ja, ja. Welke rol ligt jou het beste dan? Nou kijk, we hebben inmiddels zoveel specialisten. Dus hè, ik bedoel, laat ik wel duidelijk zijn. In het begin ontwikkelde en designde ik natuurlijk ook niet zelf. Maar die coördinatie van die personen en het managen daarvan. Ja. Hè, dat was vaak ook extern bij bureaus. Je zit wel dichter op de bal dan. Dat deed ik allemaal zelf, ja, tuurlijk. Dus testen, dat soort dingen. Dus ja, god, dat was ik toen. Ik zou dat nu niet meer willen en kunnen ook. Er zijn echt andere mensen ook inmiddels echt beter in geworden. Ja. Dus je bent ouder geworden, dus je verandert ook mee. Maar als ik nu terugkijk op de afgelopen jaren ondernemen, je verandert, je moet wel echt steeds veranderen, ja. Ja. Dus je begint echt inderdaad als doener. En inmiddels ben je toch een soort van meer manager aan het worden. Ja. Heb je nog een operationeel manager of zo ertussen? Nee, nog niet. Maar daar ben ik nu. Okay. We hebben natuurlijk wel voor elke activiteit en op elke unit hebben we gewoon een verantwoordelijke. Mm-hmm. En sommige, of een aantal daarvan rapporteert aan mij. Maar ik heb nog steeds best wel wat direct reports. Ik ben wel echt dagelijks op de vloer, zeg maar. Dagelijks op de vloer. Ja. En maar er gaat wel een situatie komen waarin ik ook niet meer op mijn sterkst ben. Ik ben niet de ultieme COO voor de operatie. Ja. Daar zijn anderen ook wel weer beter in. Dus ik denk dat er wel een moment aan gaat komen. Die gesprekken lopen wel al. Mm-hmm. Waarin we een COO echt gaan aannemen. Die meer operatie, misschien zelfs ook meer die finance kant doet. Ja. En dat ik me meer met business development, het creatieve stuk kan bezighouden. Ik denk dat daar wel meer mijn kracht ligt. Hey, je zei in de opstart, had je ook de nodige investeringen in zitten. Ja. Zit er nog iets van de investeerder in op dit moment? Ja, de investeerders van het begin zitten er nog steeds in. Okay. Die willen niet bij naam en toenaam genoemd worden. Prima, ga je niet naar vragen. Maar wat is hun rol zeg maar, in de dagelijkse gang van zaken? Nou, dagelijks niet. Maar ik zit wel echt vaak met ze. Het zijn hele intelligente, ervaren personen. Ja, dat zeg je niet omdat ze misschien luisteren. Maar nee, absoluut niet. Wat is hun toegevoegde waarde dan voor jou? Het is wel grappig. Er zit 1 voormalig bestuurder die ook ondernemer is geweest bij. En de ander is altijd strategisch adviseur geweest. Die is met name strategie. Mm-hmm. Is die heel sterk en anders wat operationeel sterk. Nou ja, die combinatie. Ja. Dus ik leer van de een leer ik bijvoorbeeld dat je gewoon heel simpel iets hoor, maar dat je op cashflow moet sturen. Dus ik stuur gewoon op cashflow. Dus, en dat helpt enorm. Ja. En dat laat ik ook weer doordruppelen naar de organisatie. Iedereen voelt dat ook hier. Mm-hmm. Het is leuk dat die factuur eruit gaat, maar het wordt pas interessant als die betaald is. Nou, alle twee. Dus die factuur moet er ook op tijd uit. Ja. En hij moet ook gewoon op tijd betaald worden. Ja. Sterker nog, omdat we juist veel in het buitenland werken, hebben we een policy in het leven geroepen waarbij er niks wordt opgeleverd voordat er betaald is. En dat zijn dingetjes, daar moet je in het begin, moest ik zelf ook een drempel heen, want je vraagt toch wel wat aan klanten. Ja. Maar op het moment dat je dat niet doet, want we hebben toen een tijdje niet gedaan, en je doet zaken in, we hebben klanten in Mauritanië, dus zie dan maar eens aan je geld te komen als ze niet betalen. Dat is niet te doen. Ja, ik zie je in het vliegtuig zitten van ik ga even mijn geld halen. Maar waarschijnlijk schiet dat niet op. Oh ja, het schiet niet op en het is ontzettend duur. En dat gaat dus, weet je, dat soort ideeën en tips krijg je dan van mijn aandeelhouders. Ja. En die zijn super waardevol. En is het dan door schade en schande wijs worden? Want hoor je dat en denk je het zal wel en doe je het alsnog? Of nee, hoe gaat dat? Nee, het is grappig. Het is, tuurlijk maak je fouten. Mm-hmm. Maar door met deze 2 heren te werken, die hebben me voor heel veel fouten al behoed, omdat ze die fouten in het verleden waarschijnlijk zelf gemaakt hebben. Ja. Dus ik denk dat dat echt heel erg heeft geholpen. Ja. Ja, ik kan nog zo meerdere dingen noemen. En iets anders, bijvoorbeeld wat ik van hun heb geleerd, is dat ik bij mensen die bij ons werken geen nevenactiviteiten toestaan. Hoe bedoel je dat? Gewoon, mensen die bij ons werken, die werken voor ons. Ja. En die gaan niet in de avonduren, bijvoorbeeld developers, gaan ook nog eens een keer lopen freelance. En dat had ik zelf echt niet bedacht, maar dat heb ik van hun geleerd.
En daar ben ik tot op de dag van vandaag ben ik daar ontzettend blij mee. Ja. Want het heeft een hele hoop gezeur. Het levert dat wel eens discussie op met medewerkers? Nee, want ik vertel dat aan de... Nee, zeker niet. Mm-hmm. Want mensen die bij ons gaan werken, die weten van tevoren waar ze aan beginnen. Dus dat staat heel duidelijk. Ik leg dat ook heel rustig uit. Ik leg ook uit waarom we dat doen. Ja. En ik heb wel eens inderdaad gehad op voorhand dat mensen zijn... Okay, ja, ik wil freelancen toch, ik wil dat blijven doen. Nou, dan komt zo iemand niet bij ons werken. Ja. En wat is dan de aanleiding of de reden dat in dit geval te tafel komt? Nou, heel simpel. Kijk, wij werken met designers, mm-hmm. freelancers, wij werken met klanten. Op het moment dat wij hier designers of developers hebben die voor ons werken, maar in de avonduren voor dezelfde klanten zouden kunnen werken, dan is dat conflicterend. Ja. Dat is één. Twee is, als wij hier deadlines hebben en die persoon freelance heeft ook deadlines voor zichzelf, dan wordt het lastig. Welke deadline kiest hij dan? Ja. Nou, dat gezeur wil je gewoon niet hebben. Mm-hmm. Ik heb dat dus nooit echt zo ervaren, want ik heb vanaf kiet af aan heb ik dit beleid hebben we gewoon ingevoerd. Ja. En daar ben ik gewoon heel blij mee. En dat is hun onder andere hun toegevoegde waarde. Mooi. Mooi om te horen. Hoe zie je de toekomst ook van deze sportgames en van de social media platform? Ja. Daar draait je business om. Ja. Gaat dat in de komende jaren hetzelfde blijven? Gaat dat veranderen? Hoe zie je dat? Ja, nee. We zijn zelf al heel erg aan het veranderen. Dus laat ik de drie activiteiten apart even bespreken. Als ik kijk naar games... Mm-hmm. Ik zie dat aan onze kant heel erg groeien. Ja. Want we hebben inmiddels een gigantisch netwerk. Dus waar we voorheen voornamelijk in Benelux werkten... hebben wij nu de mogelijkheid om via ons bestaande content selling netwerk... dat we hebben opgebouwd... om ook klanten buiten de Europa te ja, je noemde leveren. Miami al even. Ja, en dus dat is één. En twee is het feit dat we corona hebben... dat je heel makkelijk internationaal... met mensen contact kan hebben en maken... Mm-hmm. via videocalls, mm-hmm. maakt dat ook... voorheen zocht bijvoorbeeld een partij in Duitsland... zocht het liefst een Duitse partij... omdat die kon dan even snel langskomen. En dat is allemaal veel makkelijker geworden. Dus wij kunnen ook veel meer internationaal zaken. Dus ik zie dat gamesstuk... Mm-hmm. sowieso worden games... Hè, met het vergaren van data... om beter voor mediapartijen... om gerichter te kunnen adverteren. Heeft corona dat idee versterkt? Van het maakt niet uit waar je zit qua locatie? Ja, zeker. Absoluut. Ja, absoluut. Maar dan even terug om... Dus ik zie games, dat zie ik verder doorgroeien. Dat groeit nu al de afgelopen jaren. Dat zie ik zeker zich verder ontwikkelen. Nou, voetbalflitsen.nl.be. Dat gaat zich in ieder geval financieel ontwikkelen voor ons. Daar hebben we natuurlijk jarenlang best veel in geïnvesteerd. En dat betaalt zich dan... Of gaat in ieder geval dit jaar uitbetalen. Dus dat zie ik zich... Daar komen ook meer mogelijkheden los om ook dat platform weer verder te laten uitbreiden. Dus daar zijn we ook achter de schermen druk mee bezig. Plannen, goede plannen, verdere goede plannen ook vanaf volgend jaar. Dus dat is het tweede luik. En als ik dan kijk naar Content Stadium, dat is onze derde activiteit en ook tevens onze grootste. Dan zie ik dat de aankomende jaren heel erg veranderen. Enerzijds omdat we aan het innoveren zijn. Dus Content Stadium nu is nog puur een tool... voor onze klanten om veel makkelijker branded content te kunnen creëren. Ja. Hè, dat content creatieproces veel efficiënter te maken. Dat is het nu. Mm-hmm. Wij komen met twee innovaties. En dat zijn twee nieuwe tools onder de vlag van Content Stadium. De een is een tweede creatietool. Veel meer gericht op het kunnen creëren van content tijdens een evenement of wedstrijd. Met je mobiel. En het is eigenlijk een versimpelde versie, maar het is een prachtige innovatie die... rollen we binnenkort uit met Red Bull Leipzig in Utrecht en Genk. Gaan we piloten om vanaf volgend seizoen ook echt mee de markt op te gaan. Ja. Dat wordt een tweede tool. Dus Content Stadium, waar het voorheen een tool was, wordt het nu een platform met een aantal tools. De derde tool, en dat zal in Q2 volgen, is een app waarmee de content die je met Content Stadium creëert, heel makkelijk kunt verspreiden over jouw influencers. Dat is een beetje een ingewikkeld woord, maar om het heel concreet te maken. Een sportorganisatie of een club, laat ik een club pakken, die heeft een voetballers in zijn team. Mm-hmm. Een social media manager van een club maakt iets heel vets op met Content Stadium. Mm-hmm. En die wil dat bij een speler krijgen. Nou, doorheen ging dat via WhatsApp. Wij hebben daarvoor een app ontwikkeld, of daar zijn we mee bezig. Waarmee je heel makkelijk groepen kan aanmaken en die content heel makkelijk kan distribueren richting jouw spelers of een league richting zijn clubs of noem het maar op. Dus maar dan komt het bij die spelers en die moeten het dan distribueren naar hun volgers? Of gaat het in één keer door? Nee, klopt. Dus die kunnen met één druk op de knop, die krijgen bijvoorbeeld een vette visual van een wedstrijd binnen. Okay. En met één druk op de knop vanuit die app krijgen ze een pushbericht, die zien dat en die drukken weer op
verspreid, ja, en die kunnen het weer op hun eigen social doorsturen. Ja. Dus eigenlijk ook in dit geval is het vergemakkelijken van het, ja, het postingsproces, of het verspreidingsproces van content. Dus wij worden eigenlijk van een content creatie tool, worden we een platform met Content Stadium, dat eigenlijk onze klanten gaat helpen van creatie tot en met publicatie op social. Dus dat is één. Mm-hmm. En de tweede, hoe wij de aankomende jaren gaan veranderen, en daar zijn we al heel erg mee bezig, is dat we niet alleen maar in de sportwereld actief zijn, maar we ook op gewone, ons ook op gewone bedrijven. Het echte leven. Ja, het echte normale bedrijf. Dat we ons ook op normale bedrijven richten. Okay. En organisaties en instituties. En... Maar dan ook voor content distributie? Nee, creatie. Ja, hetzelfde eigenlijk. Eigenlijk precies hetzelfde. Okay. En wat we nu zien, ik zal een aantal voorbeelden noemen. Dus we hebben bijvoorbeeld Eneco als klant. Ja. En Eneco gebruikt Content Stadium voor hun employer branding. Ja. Dus bijvoorbeeld hun vacature posts. Mm-hmm. Mm-hmm. Ook dat is content die heel snel gemaakt moet worden. Ja. In hun huisstijl. Ja. Voorheen, of op dit moment, gebeurt dat niet. Mm-hmm. Of is het duur, omdat je een bureau inschakelt. Of moet je heel lang wachten, omdat je het aan je marketingteam vraagt. En daar komt het onder op een lijst te staan. Ja, ja, ja. En met Content Stadium kunnen employer branding, recruitment teams kunnen zelf, hè, zonder Photoshop kennis, zonder duur bureau, zonder, nou, noem maar op. Direct kunnen in ze zelf huisstijl, geen gezeur content, met afdeling marketing. Ja, zelf content creëren. Dus dat is eigenlijk precies dezelfde toepassing als voor sport. Maar dan, nou ja, en dat is Eneco, dat doen we ook voor A.S. Watson. Dus alle kruidvatfilialen in Nederland werken met onze tool, alle Issy Paris. En dat, dat is een toepassing. Mm-hmm. En zo zijn er nog heel veel mogelijkheden. En die zijn we nu zelf ook allemaal aan het ontdekken. Ja. We hebben al een aantal prachtige cases. Mm-hmm. Bijvoorbeeld het vervoersbedrijf in Brussel. Die maakt social media posts met Content Stadium, waarin ze laten zien welke bussen er op een dag rijden. Nou, normaal is dat is niet met Photoshop te doen. Want dat is echt een, ik kan het niet visueel maken, want we zitten op een podcast. Ja. Dat is een gedoe. Ja. En met ons kan dat wel. Nou, en met die case gaan we natuurlijk nu weer vervolgens alle vervoersbedrijven, metro's, in de hele wereld, wordt onze potentiële klant. Waar sta je over 10 jaar dan? Nou, ik denk dat 10 jaar vind ik ver, te ver, weet ik niet. Pak de helft, 5. Ja. Nou, als ik heel reëel ben, is innovatie is ontzettend belangrijk. We moeten voorblijven op concurrentie die er is. We moeten de trends en het veranderende social media landschap moet je continu mee, of media landschap moet je continu mee blijven volgen. Want het is niet alleen social media, het is ook maar media. Dus dat is de kern achter wat we doen. Daarnaast zie ik de rol van het gewone bedrijfsleven, of het niet-sportbedrijf, zie ik ontzettend groeien binnen ons bedrijf de komende jaren. Dus ik denk dat wij, waar we nu nog 80% sport doen en 20% bedrijven, business, denk ik dat dat over een aantal jaar andersom is. Waarbij sport zeker doorgroeit, zeker ook door onze nieuwe tools, maar waar ik het businessluik gewoon veel, veel harder of nog heel hard zie groeien. Want daar is de wereld, is het eindeloos. Ja, en sport is toch een iets kleiner segment. Krijg je daardoor, als je iets goeds hebt, krijg je ook wat makkelijker voet aan de grond. Ja. Want je kan ook, bij sport zijn heel veel evenementen per land. Nou, dus je kan heel gericht kan je sales doen. En bij het bedrijfsleven is dat wat lastiger. Maar de potentie is natuurlijk veel groter. Is binnen sport de adoptie ook sneller van nieuwe platformen? En is dat wat trager in business? Ja. Dus ik bedoel, kan je ook meer je try-out doen in sport en vervolgens dat doorontwikkelen richting business? Ja, ik denk dat sport loopt voor op het gebied van social media en content creatie. Ja, ja, ja. Sport loopt absoluut voor. Loopt voorop qua creativiteit, qua emotie. Ja. Hè, en bedrijven leren daarvan. En je ziet bedrijven, moet je maar eens opletten, dat gaat echt de sportkant op. Ook hoe ze medewerkers in het daglicht zetten. Hoe sportorganisaties, sportclubs of leagues of mediabedrijven, die zetten sporters in de organisatie. Dat gaat ook bij bedrijven, met name op social media, employer branding, wordt dat veel belangrijker. Dus sport loopt voorop. Dus daar speelt onze tool natuurlijk ontzettend al op in. Om al die content die sport wil maken, om dat te kunnen maken met onze tool. Bedrijfsleven hobbelt daar nog wel iets achteraan. Dus we moeten het nog, merken ook echt bij bedrijven, moet je het nog veel meer vertellen wat je allemaal kan en welke content je moet creëren. Vooral employer branding. Ik heb het niet zozeer over marketing, want die weten, die hebben het allemaal redelijk op orde, met name het verkopen van je bedrijf, et cetera. En daar kunnen wij, qua kennis kunnen we nog heel veel bijdragen ook. Ja. Maar dat betekent ook dat sommige
innovators binnen, die zien dit meteen, onze tool. Die zeggen, mm-hmm. Ja, dit is het. Wij moeten meer met employer branding, meer content maken, branded content. Mm-hmm. We willen onze recruiters een tool geven om makkelijker content te maken zelf. Dit is het. Dus sommige samenwerkingen, als mm-hmm. een partij de toegevoegde waarde ziet, zijn heel snel gesloten. Het is meteen een match. We zijn het altijd grote corporate, zeg maar? Of kunnen dat ook kleine MKB-bedrijven zijn? Ja, we hebben een kleinere partijen ook. Kitchen Trends uit Amsterdam of Akis uit België. Dat is een financiële organisatie, een soort advieskantoor. Mm-hmm. Die werken ook met onze tool. Ja. Dus het is van groot tot klein. Werk je altijd met, zeg maar, die jouw afnemers of zijn er ook samenwerkingen? Ik zit ondertussen even te denken bijvoorbeeld aan een 433 als platform. Ja. Zijn dat ook platformen waar jij of jullie iets mee kunnen of zouden willen? Of bijt elkaar dat? Ik bijt zeker niet. De 433 heeft wel een werkwijze die iets minder goed aansluit met die van ons. Weet ik toevallig. Zij werken met veel custom designs. Echt met echt Photoshop-achtige content. Ja, dat. Nu zit heel erg op dat locker room fun vanuit een video. Ja. Dus dat is. Ze zouden heel goed. Want wij werken met Transfermarkt. Wij werken met al hun concurrenten. Of heel veel concurrenten samen. Maar ze hebben net een iets andere positionering. Maar ook zij zouden prima met onze tool kunnen werken. Absoluut. Ja. Maar hun type content leent zich er op dit moment iets minder voor. Want het is. Ja, god, je moet het even zien. Maar het is net iets meer. Het is gewoon iets meer custom. Ja. Terwijl met Content Stadium. Hoe je het went of keert, je kan super creatief zijn. Mm-hmm. Maar het zijn wel terugkerende formats. Want anders kan je niet in een template gieten. Nee, misschien terecht. Een beetje technisch verhaal, maar. Het lijkt me logisch op zich. Op het moment dat het te veel afwijkt, dan kan je niet. Als het elke keer anders is, kan je het niet gieten in een terugkerend patroon. Kan je niet framen. Als je kijkt naar je reis als ondernemer. Ja. Wat zijn dan voor jou twee hoogte en twee. Ik zou bijna zeggen dieptepunten. Maar misschien ergens waar je echt zegt, daar zat mijn leercurve. Oh. Nou, ik... En je mag er maar twee noemen, hè? Nee, flauw. Maar er zullen ongetwijfeld meer zijn geweest. Je hebt natuurlijk heel veel geleerd. Als ik bijvoorbeeld kijk naar het begin, de deal die ik met Enel heb gesloten, daar heb ik heel veel van geleerd. Mm-hmm. Die shared IP deal, maar goed, daar heb ik verder niks mee gedaan. Je zit er met een big smile, maar heb je ervan geleerd in positieve of iets minder positieve zin? Nee, ik heb er verder heb ik niet meer heel veel aan gehad, business-wise later, maar dat hele IP-tv-stuk heb laten liggen. Maar dat was een beetje achteraf een pijnlijke learning natuurlijk. Ja. Maar het betekent ook, wat ik daar ook van heb geleerd, is dat je binnen organisaties bij klanten goed moet verankeren. En je niet afhankelijk moet zijn van één of twee personen. Ja. Als die weggaan en je hebt geen draagvlak of geen netwerk meer binnen zo'n organisatie, dan is het toch lastig om daar zaak te blijven. En soms, als je een tool hebt, zoals nu met Content Stadium, dan word je automaat, want ook al gaat er iemand weg, er werkt een team mee, dus je, weet je. Maar dan nog moet je wel bij dat team moet je gewoon continu onder de aandacht blijven. Ja. Dat is iets wat ik geleerd heb. Ik heb in toenemende mate geleerd dat customer succes dus gewoon extreem belangrijk is. Mm-hmm. Gewoon, en daarmee bedoel ik gewoon het continu onderhouden van de relatie, helpen van de klant. Ervoor zorgen dat ze je platform of je product gewoon optimaal blijven gebruiken. En daarin ook all the way proberen voor te gaan. Dus zorgen dat je fans creëert, die bij fans, je blijven. Ambassadors, En dat is een ding. Een ander ding is goede mensen aannemen. Het is een ontzettende dooddoener, maar het is zo belangrijk. En daar ook meer geld aan uit willen geven. Ja. Echt. Ja, ze zeggen wel eens A-players, high A-players. B-players, high C-players. Ja, maar het is iets ook wat je moet leren. Want als je, weet je, ik ben gewoon begonnen als ondernemer. En dan wil je niet veel geld uitgeven. Wil je niet veel geld uitgeven. Geld. Dus je gaat. En het is, maar ook nog belangrijk, het is heel moeilijk om goede mensen te vinden. Want die komen niet bij je werken. Begrijp je? Je bent nog klein en onzeker. En een goede timmerman heeft nooit tijd, want die zit vol. Ja. En dat werkt waarschijnlijk met een goede personeelsleden ook. Ja, absoluut. Lastig vinden. Absoluut. Overigens heb ik nu nog wel een jongen die vanaf het begin af aan erbij zit. Dus die. Meerdere trouwens. Maar die zijn meegegroeid. Ja. Dus die zijn jong begonnen en die hebben zich ontwikkeld. Maar echt zwaardere mensen aan in het begin is moeilijk. En dat wordt nu steeds makkelijker, maar het is ook steeds belangrijker. Dus dat heb ik wel geleerd. Dat betaalt zich ook altijd terug. Dat zijn een paar dingen. Ja, mooi. Welke tips zou jij een ondernemer meegeven vanuit jouw ondernemersreis? Heb je drie tips waarvan je zegt van, hey, met dat, je noemde het natuurlijk wel even met betrekking tot personeel. Met betrekking tot je netwerk, zeg maar, verstevigen bij een klant, bij een account. Ja.
Wat zijn nog andere tips waarvan je zegt van, hey, maar dat zou ik echt iemand willen meegeven? Ja, jeetje. Ik moet echt ook even verplaatsen in degene die deze podcast luistert natuurlijk. Ik bedoel, het is sowieso belangrijk om te focussen. In het begin vooral is het zo moeilijk en dan wil je alle kanten opschieten. Maar gewoon een plan maken, bedenken, hoe je het ook doet. En daaraan vasthouden, dat is wel echt een hele belangrijke. En niet als er een opportunity voorbij komt, elke hup naar rechts of naar links. Dat is niet goed. Ja, shiny object syndrome zeggen ze dan. Oké, okay, ja, nee, keer dat er nou wat ja, glint, jij denkt dat dan, het zit een mooie. Ja, ja, oh ja, een beetje het extra gevoel, absoluut. Ja. Nee, wat van die andere 11 business plannen is nooit weer wat gekomen dan? Nee. Okay. En ik ben inmiddels, je blijft wel een beetje ondernemen natuurlijk, maar ik heb dat een soort creatieve uitspatting en idee. Dat heb ik ook wel een beetje achter me gelaten, gelukkig. Dus ik ben heel gefocust geworden ook. Dat is ook wel echt belangrijk. Anders wordt het niks. Nou, dat is één. Ik bedoel, ja, god, wie ben ik om tips te geven? Maar wat ik zeg, ik heb altijd heel veel gehad aan klankborden, aan aandeelhouders. Of dat nou aandeelhouders zijn of een advisory board. Maar gewoon goede mensen die al de dingen een keer hebben meegemaakt. Die behoeden je voor fouten. Mm-hmm. Stel je daar ook kwetsbaar op? Ik ben volledig transparant. Volledig. Altijd. Ja. Dus op het moment dat het minder gaat... Ja, natuurlijk. Ja, ik ben gewoon open boek. Ik ga niet het boel lopen verhullen of iets. Ja. Nee, helemaal niet. Absoluut niet. Nee. Mooi. Ja, maar dat is gewoon karakter. Ja. Nee, ik schaam me daar ook niet voor. Ja. Dus, want als ondernemer wil je toch vaak naar de buitenwereld, als de meeste wel, laten zien hoe geweldig het is. Ja, nou ja, natuurlijk. In het begin doe je dat wel, denk ik. Heb ik in het begin wel ook een bedrijf. Als je bij Heineken weggaat, dan wil je mensen vragen. Weet toch mannetje. Oh, gaat goed. Ja, maar nee, maar ook al gaat het niet goed, dan wil je nog... Dus, ja, het gaat altijd goed. Het gaat altijd goed. Altijd goed. Ja, dus in het begin heb ik dat vroeger heb ik dat wel iets meer gehad, hoor. Maar nu niet meer. Ja. Nee, ik durf nu wel. Dat heeft ook met zelfvertrouwen te maken, denk ik. En het feit dat het ook gewoon op zich op hoofdlijnen goed gaat. Ja. Dus ik durf me nu ook zeker kwetsbaar. Dus sorry, die vraag net over transparantie. Ik ben alle transparant naar mijn aandeelhouders. Mm-hmm. Ik dacht dat je dat bedoelde. Ja, nee, maar ik ben in het begin zeker niet altijd transparant naar de buitenwereld. Ja. Natuurlijk heb je ook stress en gaat ook fases minder. En dan ligt het eraan wie je tegenover je hebt, wat je er dan van maakt. Nee, ik kan me voorstellen dat je niet naar iedereen altijd transparant bent. Nee. Ik denk niet dat je heel veel gaat brengen. Nee, zeker niet. Nee, sorry. Nee, echt puur naar mijn aanhouden. Ja. Mooi. Ja. Ik zit even te denken. Heb ik nog een vraag jou niet gesteld waarvan je denkt van... Hé, maar dat had nog wel ter tafel moeten komen eigenlijk. Nee, ja, ik weet het niet. Ik heb je vragen proberen te beantwoorden, Clemens. Ik zou, als je een andere vraag stelt, kan ik nog een uur doorgaan, maar nee. Ja, dat doen we zeker, maar dan buiten de podcast om. Leuk man. Hey, top. Ik ga je bedanken voor deze podcast, voor dit gesprek, Jasper. Ik wens je onwijs veel zakelijk succes. Ja, en ik ben benieuwd waar je nog mee gaat komen. Ja, goed, ik zal je laten zien binnenkort. Ja, top. Dankjewel man. Dank je. Ja, hoe gaaf is dat? Bijpraten met een oud-collega en dan zo'n gaaf ondernemersverhaal horen. Knap hoor, en wat mij betreft ook heel veel respect voor hoe Jasper dit voor elkaar heeft gekregen. Het lijkt allemaal soms zo simpel, maar in de praktijk is het vaak echt wel lastiger dan dat. Ik hoop in ieder geval dat jij dit weer een tof ondernemersverhaal voor hebt gevonden. En uiteraard waardeer ik het enorm als jij deze podcast ook deelt met mensen om je heen. En ongetwijfeld vinden zij dit ook een mooi verhaal. Wil jij er in ieder geval geen eentje missen? Abonneer je dan even op de Hoe onderneem ik podcast. En uiteraard ook tof als je een review achter wilt laten. Nou, wil je in contact komen? Dan kan dat onder andere via LinkedIn of info@hoeonderneemik.nl.